De deltawerken zorgen ervoor dat de Zeeuwen zich weer veilig kunnen voelen. Tientallen dammen en dijken hebben het water bedwongen en tot rust gebracht. Maar wat betekent dat voor al die planten en dieren die in het water leven? Heeft de natuur zich kunnen aanpassen? Had je een goede vangst vandaag? Ja, best wel. Paling zag ik, hè? Paling, ja. 1 kreeft, Ja, maar heel veel kwallen. heel veel kwallen, ja. Hoe zit dat? Ja, daar stikt het soms van. Zeker als er veel wind gestaan hebt. Dan zitten de vaker vol met kwallen. Ja, ja. Nou die fuik die vol met kwallen zat, er zat geen paling in, hè? Er zat zag geen ik. palingen, nee. Nee. Waarom is dat? Als er kwallen in de fuik komen, dan komt er geen paling of kreeft meer bij. Er komt er helemaal niks meer bij. Want die houden niet van elkaar of Nee, zo. nee, nee. Maar is dat nou iets van de laatste tijd? Of is dat, hebben die er altijd al gezeten, die Nee, kwallen? die hebben er nooit gezeten. Alleen in 2004 is die Katse Heul open gegaan en toen een jaar later zaten ze er al. Katsenheul, dat is een opening naar het dat- Viersemeer. ja, die doorlaat zeg maar. En toen zijn die kwallen naar binnen gekomen? En een jaar later de barstend van de kwallen. Ja. Dus dat is lastig. Dat is lastig, ja. Ja. Nou, dit is de oogst hè, van vandaag. Ja. Een bak, 1 krab zie ik en allemaal kwallen. Eentje lijf van oorkwallen. zijn Het het. stikt er hiervan, hoe kan dat? Ja. Ja, heeft toch te maken met eigenlijk alle laatste ontwikkelingen van het Viersemeer. Het is van zout eerst naar brak gegaan en vervolgens hebben ze in de Zandkreekdam een doorlaatmiddel aangelegd. Toen is het weer zout Katsenheul. geworden, Katsenheul. Ja. Toen is het weer zout geworden. En al die veranderingen hebben het maken dat het nog steeds een heel instabiel milieu is. Maar wat nu bij uitstek geschikt is voor de oorkwal. Ja. En die exploderen nu jaarlijks. Het enorme aantal. Het is gewoon één grote geleisoep waar je hier doorheen zwemt als je hier gaat duiken. Ja, en om het nog erger te maken, hij heeft een parasiet, hè? Nou ja, als zo'n kwal explodeert in aantallen, dan gaan de parasieten daar ook weer van genieten. Dus wat we dus typisch vinden is ook enorme aantallen parasieten momenteel in de oorkwallen. Ja, We kun je noemen dit laten ook zien? kwalvlooien. Oh ja. Dit is een mannetje, dat kun je zien aan zijn lange antennes. Het is wel even goed kijken, want het dingetje is maar ongeveer een centimeter groot, misschien wel iets minder. Het is een schaaldiertje, hij behoort dus zeg maar tot die grote groep van de garnalen, de krabben en de kreeften. Maar dan een hele kleine soort. En hij leeft onder de hoed van de oorkwal. Ja. Dus het systeem is eigenlijk een beetje op hol, zou je kunnen zeggen. Ja, we noemen dat een instabiel systeem. Dat komt eigenlijk door die grote veranderingen die iedere keer plaatsvinden door ingrijpen van de mens. Afsluiten, opengooien, brak, zout. En de natuur heeft daar decennia voor nodig om zich weer aan te passen. Om een nieuw biologisch evenwicht te creëren. En daar heeft het eigenlijk nooit de tijd voor gekregen. In 2004 is het Viersemeer weer gedeeltelijk open gegaan. Is het heel snel van brak naar zout gegaan. Ja, dat gaat echt nog zeker 10, 15 jaar duren voordat we weer een stabiel milieu hebben. Dus als we daar kijken, dan zien we misschien weer allemaal dingen gebeuren? Ja, het zal aanzienlijk rijker zijn over 10, 15 jaar. Er zullen meer soorten hier zitten dan dat er nu zitten. Nu zien we eigenlijk de pioniersoorten, de robuuste soorten. Maar het onderwaterlandschap zal zeker nog in de loop der jaren gaan veranderen. Ja. Ja, Boete, de haven van Veren, allemaal jachtjes, maar dat was vroeger anders, hè? Dat was vroeger heel anders. Ja, Dan lag het vol met hooghazen, vissersboten. vissersboten. En die gingen iedere dag, dat wil zeggen, als het mooi weer was, gingen ze 's morgens uit en 's middags binnen. Dat was natuurlijk een heel gedoe voor de mannetjes, want ja, die hadden geen motor. En dat waren die hooghazen, die moesten maar uit zien te komen, vooral als de wind verkeerd was. Als er daar zo'n 30 hooghazen 's nachts in het donker eruit moeten, dan wel een gekrabbel geweest hebben, vooral als de wind verkeerd was natuurlijk. En jij ook, hè? Ja, En zo'n wij ook. garnalenboot. Wij hadden een garnalenschip. Ja. En toen lagen we ook zelf de patroon, 's nachts weg en 's middags binnen. En waarom was dat?
Nou, toen had je natuurlijk nog geen koeling, zoals tegenwoordig. En je moest natuurlijk je waar vers aan de markt brengen. En dat hij dan mis bij de mensen was, nou, dan was je na een dag verder. En langer kon niet, want zo lang kon je de vis niet bewaren. En er lagen hier op de haven lagen er plateaus. En er werd de garnalen, die kleine garnalen die naar de peffabriek gingen, die stond toch in. Die werden daar neergelegd. En van ieder visserschip had zijn eigen plekje, die lag daar. En dan werd dat gewogen, dan ging dat, nou, dan kreeg je 2 cent. Of 2 cent een kilo geloof ik dat het toen was. En dat zat allemaal in die manden, En dat zat allemaal in die manden, maar die werden losgestort en later werd dat, ja, een stinkzootje op de duur natuurlijk, maar ja goed. Dus jij stonk ook een beetje? Ja, ja, vooral vrijdags, in de zomer. Nou goed, en toen was het 61 en toen ging het gat dicht. Ja. En toen moesten we weg hier. Hoe ging dat? Want wisten jullie dat het Veerse gat afgesloten zou worden? Ja. Ja, dat hadden we natuurlijk al in de krant gelezen. Ja, maar jullie werden niet zelf ingelicht? Nee, dat was er niet bij. De burgemeester die wist dat allemaal en die heeft er nog voor gevochten om daar een sluis in te krijgen. Maar dat is jammer genoeg niet gelukt, want die wou de vissers wel in veren houden. Ja, dus al die 30 vissersboten hier, die werden ineens werkloos? Die gingen naar Koningsplaat. Oké. En daar gingen ze van daaruit gewoon op de Oosterschelde vissen. Maar Koningsplaat had toch geen haven? Er werd een nieuwe haven gebouwd, die was er al gebouwd door de waterstaat. Want ja, toen was er toch geld zat, schijnbaar. En ze mochten toch, ja, die verenaars, die vloot die wegging, moesten ze toch een nieuwe haven geven. En die werd toen op Koningsplaat gebouwd, dus gingen we daar naartoe. Ja. Dus dat gat was dicht en kon je dat ook zien? Veranderden dingen onder water? Ja, er veranderde veel. Er bleef meer rotzooi liggen. Het is net of dat op de zeebodem veel planten doodgingen die je vingen. Dus het was altijd een vies zootje natuurlijk. Dus het was niet meer zo aantrekkelijk om te vissen. En dat ging snel? En dat ging snel. Ja, snel? En garnalen zaten daar niet. En in de tijd van een half jaar was het helemaal veranderd. En toen was de haven ineens leeg, Toen was hij leeg. Dat is een gek gezicht Alles geweest. ging weg, de reddingsboot ging weg. En de haven lag voor joker? Die lag voor joker, dat is jammer hoor. Er is alweer een inlaat gekomen, hè? Wat vind je, wat jou betreft? Mag je weer open, dat gat? Nou, voor de veiligheid is het beter als je dicht blijft natuurlijk. Ten slotte, we hebben de watersnood later meegemaakt. En nou als de storm afgeeft of het een of ander, dan ga je gerust naar bed. Maar vroeger was dat anders. Vandaar ook dat je zegt, laat het gat maar lekker dicht. Ja, het is toch wel veilig. Je zit wel veilig achter die dam. Ja. Ja, daar ligt hij. De inlaat. De inlaat, het Katse Heul. Hier stroomt het Oosterscheldewater het Veerse Meer in met hoogwater. En met laagwater stroomt het Veerse Meerwater terug de Oosterschelde in. Dus het zoute water komt hier in het brakkenwater terecht? Ja. En dit is eigenlijk de redding voor het Veerse Meer. Nou is die doorlaat in 2004 volgens mij aangelegd, hè? Ja. Dus dat is nu 7 jaar geleden. Zie je dan dat allerlei dingen al heel snel veranderen? Ja, het is een totaal ander beeld geworden. De zeedieren die we nu aantreffen in het Veerse Meer, die zijn totaal anders dan van voor 2004. 2004 was het hier brakwater, nu is het zoutwater. Wat we nu zien vooral, dat zijn de doorschijnende zakpijp, de zeekreeft is hier terecht teruggekomen. De sponsen die we hier aantreffen, dat zijn typisch ook die Oosterschelde soorten die hier thuis horen. Veerse mosselen zag ik al ergens op een bord staan. De mosselen gedijen ook heel goed nu. Ja. Het water is toch, gewoon de waterkwaliteit is beter geworden. Dat was gewoon heel belangrijk. Wat we echter ook zien, is met die verandering van het milieu, van brak naar zout, zijn het niet alleen de zoutwatersoorten, de Nederlandse inheemse zoutwatersoorten die terug zijn gekomen, maar ook de exoten. Heel typisch in zo'n nieuw milieu, als die hele natuur zich verandert, dan zie je dat de exoten zich onmiddellijk massaal gaan vestigen. Dat zijn hele sterke soorten die heel snel zo'n gebied totaal kunnen overnemen. Dus wat we zien is de Japanse oester. We zien de slingerzakpijp. Die zien we massaal in de Oosterschelde nu voorkomen. En dus ook hier. En vooral hier, ja, in het Veerse Meer. Trouwens, dit ziet er smerig uit, zeg. Dit is ook smerig, moet je ruiken man. Nee.
Gadverdamme. Dit is echt smerig. Is het een beetje zoals het Veersemeer was? Dit was vroeger het hele Veersemeer. Afstervende wieren. Gadverdamme. Nou, duidelijk dat we nog niet helemaal tevreden mogen zijn. Zeg, ik ga weg. Volgende aflevering.